Yo mensen, welkom bij een nieuwe video van TeamWise. Vandaag zijn we met het hele team compleet. We gaan een high intensity training doen in deze zaal. We hebben verschillende oefeningen klaargelegd die we gaan uitvoeren achter elkaar door. Allemaal met, we doen het ongeveer 30 seconden allemaal, met ook 30 seconden rust daarna. En per oefening gaan we jullie uitleggen waar het precies voor is, voor welke spiergroep. En ja, let's go! Battle ropes doen. We beginnen in een squat houding. Het is eigenlijk een full body exercise. Dat houdt in dat je het lichaam gebruikt. Je voelt hem voor het eerst versuren je schouders en je armen. Ik ga hem nu even voelen. Oké, eerste rondje is voorbij. Ik zal even de eerste oefening laten zien van een van de oefeningen die we doen. Dat noemen ze de tire flip. Noem het eigenlijk hoe je het wilt noemen. In de squat positie, pak onderaan van de band vast, rechter rug. Duw er van je af. Dan weer de andere kant. Hetzelfde manier. Goed uitblazen. Oké, wat ik hier aan het doen ben zijn dumbbell rows in een plank positie. Wat goed is voor je rug en voor je core. Ik ga het jullie even laten zien. Dit is de plank positie. En dit zijn de dumbbell rows. We zijn nu bij de laatste oefening. Dit is eigenlijk een burpee met een shoulder press. En een push-up, maakt het extra uitdagend. Je begint eigenlijk schouderbreedte. Voeten zijn iets wijder dan schouders. Om meer stabiliteit te creëren. Push-up. Spoed naar voren. En press explosief naar boven toe. Als laatste gaan we mountain climbers doen voor de back en kiksprongjes naar de overkant. Dit wordt ons laatste rondje. Hier gaan we de video afsluiten. Vergeet niet te liken, subscriben en delen. En tot in de volgende video. We'll be right back.